Het is nog vroeg en ik mag weer genieten van een prachtige zonsopgang. Elke dag word ik wakker met gevoel. Vandaag sta ik een stapje dichter bij de toekomst. Noem mij hoe dat je wilt. Je ziet mij niet, maar ik ben er wel. Verspreid over het land en uitgestrekt over de polders. 45 jaar geleden zet ik de eerste stapjes in deze wereld. En ik maakte gebouwen met als visie een steentje bij te dragen aan de toekomst. Ik hou van mooie, grootse en zinvolle gebouwen. Gebouwen die functioneel zijn en karakter hebben. Ben ik een architect? Ben ik een ingenieur? Noem mij eerder een hybride. Normaal gezien begint de productie met een idee, een concept. En wel, ik doe dat anders. Het zit hem in de details. En samen met u gaan we dat optimaliseren. Ik hou van gedetailleerde, uitgestrekte gebouwen die voldoen aan de noden van de toekomst. Noem het ambacht, noem het passie, noem het hoe dat je wilt. Maar één ding is zeker. Ik doe het omdat ik het graag doe. En wanneer je buiten gaat, wil ik u het gevoel geven van veiligheid, van vertrouwen en van zorgzaamheid. Ben ik een perfectionist of een illusionist? Hier ben ik nog niet over uit. Maar alles wat ik doe, doe ik om één doel te bereiken. Een toekomst geven. Dagen, weken, maanden bereid ik mij voor. Hoe ik de verwachting kan overstijgen, dat blijft een uitdaging. Maar die neem ik maar al te graag aan. Geef mij een kans en we zien wat er gebeurt. Ik ben Alheembouw. Nee, wij zijn Alheembouw. Noem mij Chris, Pieter, Ann, Mark, noem mij hoe dat je wilt. Je ziet ons niet, maar we zijn er wel.